Nu volgt deel 2 van een gedicht aan de vergetelheid ontrukken. Over Albert Verwij en Arthur Rimbaud. Het eerste couplet. Een groene kloof waar een rivier doorzinkt en vasthecht zilveren flarden aan het gepluimd van het randgras waar de zon langs rotswand spreekt en blinkt. Een klein dal dat van stralen schuimt. In dit eerste couplet beschrijft Rimbaud ons een natuurtafereel. Het is de plek waar we de soldaat zullen aantreffen. Het is een zeer beknopte, zeer typerende beschrijving van die plek. Het is tevens een buitengewoon liefelijke omschrijving van een prachtige plaats in de natuur. Alleen een opmerkzaam dromer kan horen dat een rivier zingt. Rimbaud was zonder twijfel helderhorend. Hij luisterde zielsmatig. Hij keek ook zielsmatig, scherp en aandachtig, vol ontroering en bijna versmeltend met zijn omgeving. Alleen een goede observator staat stil bij een springende zon. Wat ik zo raak gezegd vind, dat ik er meteen een voorstelling bij krijg. De natuur is er volop in leven. Er is zelfs een overdaad aan zonnestralen. Maar waar het woord schuimt, ons op wijst. Het is de vitaliteit ten top en niets doet vermoeden dat er een tragedie aanwezig is. Rimbaud hield van bruisend water, van zonnekracht en van schittering. Ten tijde van dit gedicht was hij zeker nog een energieke, onbezoedelde jongen. Al kunnen we nooit het grootste kwaad, de geestwurgende martelingen door zijn moeder, wegdenken bij deze gekooide hazenwindhond. Zijn vitaliteit hield hem weliswaar op de been, maar het was dan ook niet meer dan dat. Onder die laag van niks aan de hand gedrag, van overschreeuwing en misleiding, van pure angstaanjagende verdringing, school een zeer kwetsbaar, vertrapt hart. Het tweede couplet is al twijfelachtiger of er nu wel of niet sprake is van een vredig, romantisch gedicht, maar het blijft giswerk. Het houdt de spanning erin en het wekt mijn nieuwsgierigheid. Lees maar mee, luister maar mee. Een jong soldaat, blootshoofd, met open mond, de nek in frisse blauwe kers gebaat. Slaapt uitgestrekt in het gras op de open grond, bleek in zijn groen bed, daar de zon hem baat. Ja. Ik kan met 100% zekerheid stellen dat die jonge soldaat een afsplitsing van Arthur is. Een beeld waar hij zichzelf mee identificeert. Kijk, jong was hij in ieder geval qua uiterlijke verschijning. Verder treft mij het woord blootshoofd. Wat volgens mij duidt op het onbeschermde gevoel wat hij had. Kosmisch onbeschermd. Een makkelijke prooi voor de gemaskeerde roofdieren om hem heen. De burgerlijke bloedzuigers en vette beulen. Een soldaat zonder zijn helm hoeft nog niet dramatisch te zijn. Die kan hij verloren hebben of gewoonweg even afgezet. Want hij is wellicht even gaan rusten. En dan die open mond. Dat is van hetzelfde laken een pak. Er zijn immers genoeg mensen die met open mond slapen. Of hij keek verbaasd naar het lichtspel van de zonnestralen. De blauwe kers dient ter genezing van vermoeidheid en ontstekingen. En het is bekend dat men bij zware vermoeidheid de nek naar voren laat hangen. Alsof men daar geknakt is. En in zekere zin is dat ook zo. Het bloed stroomt dan niet meer goed naar de hersenen en zuurstofgebrek is dodelijk voor de hersenkwabben. Bloemen gaan ook hangen als ze te weinig of geen water meer krijgen. Van depressieve bloemen spreekt men niet, maar van depressieve mensen spreekt men wel. Arthur was duidelijk zwaar depressief. Ik vermoed zelfs dat hij suïcidaal was toen hij dit gedicht heeft geschreven. Zijn verbeten kop van foto's uit die tijd. Wij stellig in die richting.
Het was voor hem vluchten of sterven. Een ander alternatief had hij niet meer. Dus vluchtte hij later in de drank, de drugs, de seks en bovenal in de poëzie. Als verslaving een verlenging en een verblijdende illusie van het leven betekent, dan is verslaving voor sommigen geen slechte gewoonte. Zo tenminste heeft Rimbaud door de dorre dalen van zijn verpeste, gemuilkorfde, tot een voortdurend isolement gedoemde jeugd een weg gebaand. Rimbaud ontkwam nooit uit de trauma's van zijn kindertijd te Charleville. Aan het einde van zijn turbulente leven keerde hij terug naar de streken van zijn jeugd. In de familieboerderij te Roche lag hij doodziek in een bed te eilen van de koorts. De kanker in zijn rechterbeen was niet te bezweren. Hij stierf alsnog daar waar hij in wezen al gestorven was. Hij gaf de geest in Marseille. Maar dat had net zo goed in zijn thuisfront kunnen gebeuren. Want op het zenuwslopende slagveld van zijn thuisfront Charleville, Roche, is hij werkelijk gestorven. Gestorven aan een chronisch gebrek aan moederliefde. De kelt in hem maakte voorgoed slagzij. Een val naar rechts. Het stuurloze schip verzonk ergens achter de horizon. Maar de ziel van Rimbaud heeft zich verdeeld over de aardbol, zoals dat met meer God dan mens dichters nu eenmaal gebeurt. Zijn ziel droomt in anderen voort. We lezen, slaapt uitgestrekt. De term open grond interpreteer ik vooruitlopend als open graf. Want hier wordt duidelijk gespeeld met woorden. Net niet de boel onthullend, heel subtiel de lezer laten raden waar het hier om draait. Een geheim langzaam maar zeker onthullen. Want uiteindelijk geeft hij een beeld dat er niet om ligt. De slapende soldaat ziet niet enkel wat bleek van de vermoeidheid, nee, hij wordt gezinspeeld op een lijkbleek gezicht. Wat zich niet vermoedt, vandaar dat de zon vrij spel heeft om hem te braden als een kippetje. Het woord groen kunnen wij afgezien van het gras ook begrijpen als jong, een soort voorbereiding op het beeld uit het derde couplet waar we nu naartoe gaan. Gebraad worden is zoiets als branden in de hel. En in die zin verwijst dat naar zijn bundel een seizoen in de hel. Wat op zijn beurt verwijst naar zijn verstikkende kindertijd. De arme ziel is volkomen, maar dan ook volkomen genegeerd. Hij wenst geen slachtoffer te zijn, maar hij is het wel. Verstoten door zijn moeder, verstoten door het leven zelf. Een mens wordt geboren door één vrouw. Hoe hij dat ook anders wenste in zijn zoektocht naar de ideale oermoeder. Dat is een niet te doorbreken wet, waar geen enkele magie tegen opgewassen is. Maar dit ongelukkige feit heeft hij geestelijk wel redelijk kunnen compenseren door geestelijke hergeboorten te creëren en te ondergaan. Dit deed de oersjamaan in hem. Zijn begeerte naar het leven is after all toch stuk gelopen tegen de muur uit zijn jongste jaren. De psychische zelfverdedigingsmuur die hij gedwongen was te bouwen en in stand te houden. Want anders had zijn vraatzuchtige moeder geen millimeter van hem heel gelaten. Geen grammetje. Geen porie. Het onderhouden van die muur kostte al zijn levensenergie en daar ging hij aan ten onder. Niet bij machte om zonder die muur te overleven. En dan nu het derde couplet waarbij de sluiers al minder en minder worden. Al minder en minder. Slaapt, voeten in de zwaardbloem. Als een knaapje dat ziek ligt, glimlacht, zo doet hij zijn slaapje. Hij heeft het koud. Natuur bestraal hem vrij.